We zaten aan de keukentafel, mijn ouders en ik, met een kopje koffie. En we zagen hoe druk het hier was aan het veerpontje en toen dachten we van hier gaan we iets beginnen. We hebben een keetje tweedehands gezocht. We dachten van we kijken wel hoe het loopt. Het werd hier steeds drukker, maar ook de gedachte van stel dat we een slechte zomer hebben, willen we toch ergens binnen kunnen zitten en we willen ook graag het hele jaar open. Zodoende hebben we hier gebouwd. Het is zo'n mooie plek. Het groen om ons heen, het wild dat er graast. En de Maas natuurlijk. Ik ben in Bergen aan de Maas geboren. Het is zo leuk om op te groeien. Vrijheid, altijd buiten. Klein dorpje in Limburg. Het is een voordeel van ons terras dat we aan de grens gelegen zijn. Het uitzicht op een veerpontje. Je kunt oversteken en in 5 minuutjes ben je in het buitenland. Mensen die komen verkoeling zoeken hier. Gaan lekker borrelen, blijven wat drinken. Dat is echt ja, vakantiesfeer. Ik ben maar begonnen en langzaamaan is dat weer meer gegroeid. Ik hoop dat we hier jarenlang mee door mogen gaan.